Nee, sorry. Dit is een VNA, vraag en antwoord moment. Yes. Dus Yes, my question will be, dan zal mijn vraag dan zijn. the Bible says the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. What that merely mean? Can you explain that, please? De Bijbel zegt dat de Sabbat is gemaakt voor de mens en niet de mens voor de Sabbat. Heb ik het vertaald? Ja. Mark chapter 2. Het is Marcus hoofdstuk 2. Dankjewel. Marcus hoofdstuk 2. Yes. Yeah. Marcus hoofdstuk 2 vers 27. Okay, so what the brother is asking Dus wat de broeder is aan het vragen, is about something that happened in Mark chapter 2 het is iets dat in Marcus hoofdstuk 2 is gebeurd. when it says, and it came to pass in verse 23, it came to pass that he went through the cornfields on the Sabbath day, and his disciples began as they went to pluck the ears of corn. And the Pharisees said unto him, Behold, why do they on the Sabbath day that which is not lawful? And he said unto them, Have ye never read what David did when he had need and was an hungered, he and they that were with him? How he went into the house of God in the days of Abiathar, the high priest, and did eat the shewbread, which is not lawful to eat but for the priests, and gave also to them which were with him. And then comes verse 27 that says, And he said unto them, The Sabbath was made for men, and not man for the Sabbath. Verse 28, Therefore the Son of Man is Lord also of the Sabbath. Now, if we go back to the book of Genesis, Als we teruggaan naar het boek van Genesis, where the Sabbath was first instituted, waar de Sabbat van origine werd ingesteld, in Genesis chapter 1, in Genesis hoofdstuk 1, verse 31, vers 31, the Bible says, And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day. Then in chapter 2, it says, Thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. And on the seventh day, God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. If we take notice here, brothers and sisters, als we hier aandacht aan vestigen, broeders en zusters, God has pronounced a blessing on this particular day. heeft God een zegen uitgesproken over deze apart gezette dag. And not only a blessing, Maar niet alleen een zegen, but he also sanctified it. maar hij heeft het ook geheiligd. Meaning that this blessing Betekende dat deze zegen is a blessing, brothers and sisters, that had to be or had to continue until the end of times. betekende dat het een zegen moest zijn die altoosdurend zou zijn. That every time that humanity obey God and do what he wants us to do, Dat op elke keer dat de mensheid God gehoorzaam en doet wat hij wil dat wij doen, that we may receive the blessings that God bestow upon man in obedience to his will. dan mogen wij de zegeningen ontvangen op de mensheid die bereid is om zijn wil te doen. So when Jesus said that the Sabbath was made for man,
Dus toen Jezus zei dat de Sabbat gemaakt is voor de mens, what Jesus was saying was wat Jezus op dat moment was aan het zeggen is dat that the Sabbath was made for the blessing of humanity. dat de Sabbat was gemaakt als voor een zegen voor de mensheid. It is for his own goodwill. Het is voor zijn eigen bestwil. Because if we look at the context, Want als wij kijken naar de context we hiervan, see that the Pharisees, they were accusing Jesus and his disciples dan zien we dat de Farizeeën Jezus en zijn discipelen waren aan het beschuldigen. because of their misunderstanding of the Sabbath. Vanwege hun verkeerde begrip van de Sabbat. They had how do we call it? They made the Sabbath more a curse and a burden. Zij maakten van de Sabbat iets om niet te kunnen verdragen. En tot een last voor de mensen. And Jesus had to remind them that the Sabbath is not a burden, Dus Jezus moest hen herinneren dat de Sabbat niet een last is, but it was intended for man to be a blessing. maar het was bedoeld om een zegen te zijn voor de mensheid. Okay? Oké. Dankjewel, broeder, voor de vraag. What was the answer? Oké, was de antwoord goed, broeder? Zeg ja. Broeder Johan, Oh, I have a question. Maybe it's connecting with this. ik heb een vraag die misschien item. hiermee te verband heeft. Can we go on the street on Sabbath and to bring small light, evangelize on Sabbath? Kunnen wij op Sabbat dus de straat op om te evangeliseren en de kleine licht naar de mensen te brengen? Yes, for sure. Ja, zeker. Some people say it's not possible. Sommige mensen zeggen dat niet eigenlijk niet zo mogen. I will reply saying that is also a misunderstanding of the Sabbath commandment. Ik zou daar antwoorden en zeggen dat dit ook een misverstand is over de Because boodschap. If the Sabbath, if God intended the Sabbath to be a blessing for humanity, Als God het bedoeld heeft dat de Sabbat een zegen moet zijn voor de mensheid, then evangelizing dan betekent evangeliseren is also a way to bring this blessing to those that don't know God. dan is dit ook een manier om de zegen te brengen naar de mensen die God niet kennen. En- Broeder Ruben. And if we are true to ourselves En als wij trouw zijn aan onszelf and we understand what Jesus was doing on the Sabbath, en we begrijpen wat Jezus was aan het doen op de Sabbat, the life of Jesus on the Sabbath was an active life of evangelism. dan was het leven van Jezus een actieve leven van evangelisatie op de Sabbat. Yes, both in theory In theorie and in practice. en in praktijk. Dus allebei. Ik zag broeder... Staat het ja. ook in de Bijbel? Oké. Staat het ook in de Bijbel? Wat, broeder? Of het evangelist, dat je dus de straat op mag in de middag? Staat het ook geschreven in de Bijbel? Je hebt net dat geantwoord. Yes. There are some instances where Paul and the other apostles Er is een moment wanneer Paulus en de andere apostelen, yes, that we can see they were not only on the streets but by the river and everywhere dat ze niet alleen op de straat waren, maar ze waren ook langs de rivier en eigenlijk overal, talking about the word of God with others. sprekende over de woorden van God met anderen. Ik zag 3 handen aan deze kant en nog eentje hiervoor. Zuster, ja, en daarna zuster Ria hiervoor ook. Hoor. En broeder Johannes. Okay, Brother Meriana, I have a question. Yes. Now that is said, Nu dat dat is gezegd, can I, like, for instance, set aside a Sabbath kan ik bijvoorbeeld een Sabbat for aan me de to kant go zetten? and evangelize, and the rest of the 3 or 4 Sabbath in the month I will attend to church? Laat me het even vertalen. Okay. Kan ik een Sabbat apart zetten en de andere 3 dan gebruiken om te gaan nee. Nee. 1 Sabbat om te evangeliseren en 3 Yes, and the apart rest zetten for voor attend de church. ja, om naar de kerk te gaan. Let me answer this
this Is that way. a good concept, a good idea to do, Yes. seeing that evangelism on the Sabbath is nothing wrong? Okay, listen. Als het een goede concept is, sinds evangeliseren op de Sabbat niet iets verkeerd is om te doen. We have accustomed ourselves Wij hebben ons zelf eraan verwend to come every Sabbath and sit down in the church, om elke Sabbat naar de kerk te komen en te gaan zitten. in de and kerk. that's it. En dat is het. Yes? But Maar Jesus said, Jezus zei, go into all the world and preach the gospel. ga in de hele wereld en breng de boodschap naar hen. What you are saying now, Wat u nu bent aan het zeggen, if is, I know a couple of churches ik ken een paar kerken, that in one of them, once I rebuked them dat in een van hen ik hen eigenlijk had op hun plaats gezet. because they think Omdat that keeping the Sabbath is sitting down in the church the whole day. Omdat zij denken dat in de Sabbat houden is in de kerk de hele dag blijven zitten. Without noticing that while they're sitting here, Zonder dat zij opmerken dat terwijl zij in de kerk blijven zitten, dus hier blijven zitten, discussing with each other, met elkaar dingen bespreken, people are dying outside. dat mensen doodgaan buiten. So to answer your question, that if you can set aside a Sabbath to go to evangelize and the 3 other Sabbath to come to church, Dus om uw vraag te beantwoorden, als u zegt één Sabbat apart te zetten om te evangeliseren en de 3 anderen om naar de kerk te gaan, I would say Jesus' ministry ik zou zeggen dat Jezus zijn ministerie, took place always outside the church. maar vond altijd buiten de kerk plaats. Yes? We have an instance in Luke chapter 4, We hebben een moment dat in Lucas hoofdstuk 4, verse 16, vers 16, where the Bible says, waar de Bijbel zegt yes, that Jesus was in the synagogue, dat Jezus in de synagoge was. yes, on the Sabbath. Mag ik die andere microfoon, want als deze broeder wil praten heb ik Oh. de microfoon in mijn hand. Er zijn 2. Ja. Yes? Of een van die kleintjes alsjeblieft. Doe maar een van die kleintjes. Want ga maar door in de tussentijd. Yes? Ik schreeuw genoeg dat ze me horen. Dus Jesus' ministry dat Jezus zijn ministerie was focused outside the church, outside the synagogue. was gefocust buiten de kerk, buiten de synagoge. While the Pharisees, Oké. Terwijl de fariseeën they were sitting in the church, in de kerk zaten, and what was the result? wat was daarvan de resultaat? Was the church growing? Groeide de kerk? The church of Jesus was bigger, De kerk van Jezus was groter, had more members had meer leden than the synagogue of the Jews. dan de synagoge van de Joden. Not because Jesus was sitting down every Sabbath in the church, Niet omdat Jezus elke Sabbat in de kerk, binnen in de kerk zat. but because Jesus was outside with his disciples evangelizing. Want Jezus was buiten aan het evangeliseren. Yes, I think we have also, if we take a look at Luke chapter Hij 13, mag hier komen. Oké. just to answer that question, if you go to Luke 13, Om die vraag te beantwoorden, laten we naar Lucas hoofdstuk 13 gaan. verse 10, we can take, Vers 10. Lucas hoofdstuk 13, vers 10. I don't know if you will read it in English then. Zal ik het in het Nederlands lezen dan? Okay, Lucas hoofdstuk 13, vers 10. Yes. verse 10. Okay, Yes. I will read it. Ja. It says, and he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath. En hij was bezig te leren in een der synagogen op de Sabbat. Okay, and then we can read on. And behold, there was a woman which had a spirit of infirmity 18 years.
En zie, er was een vrouw die reeds 18 jaar een geest van zwakheid had. and was bowed together and could in no wise lift up herself. En verkromd was en zich in het geheel niet kon oprichten. And when Jesus saw her, he called her to him and said unto her, Woman, thou art loosed from thine infirmity. Toen Jezus haar zag, sprak hij haar toe en zeide tot haar: Vrouw, gij zijt verlost van uw zwakheid. And he laid his hands on her, and immediately she was made straight and glorified God. En hij legde haar de handen op en Ja. terstond richtte zij zich op en zij verheerlijkte God. Okay, so Jesus healed that woman. Zo, dus Jezus maakte deze vrouw gezond. And you might think, okay, Jesus healed that woman, everybody will be happy. En dan kan je denken dat Jezus heeft deze mevrouw gezond gemaakt en iedereen zal blij zijn. Everybody will jump for joy Dat iedereen zou springen van blijdschap. because this woman was 18 years in that position. Omdat deze mevrouw 18 jaar in die positie zat. But what did the Pharisees, what were their action? Maar wat How was they de actie? react? Verse Maar hoe 4. was de reactie van de Farizeeën? Okay. And he says, And the ruler of the synagogue answered with indignation, because that Jesus had healed on the Sabbath day, and said unto the people, There are 6 days in which men ought to work. In them, therefore, come and be healed, and not on the Sabbath day. Maar de overste der synagoge, het kwalijk nemende dat Jezus op de Sabbat genas, antwoordde en zeide tot de scharen: 6 dagen zijn er waarop gewerkt moet worden. Kom dan om u te laten genezen en niet op de Sabbatdag. So their thoughts about the Sabbath was completely different from which Jesus has set the Sabbath for. Hun manier van denken over de Sabbat was heel anders dan wat Jezus heeft gezegd waar de Sabbat voor was. Because if we go in our mind back to Mark chapter 2, Want als we terug in onze gedachten zouden keren naar Marcus hoofdstuk 2, Sabbath is made for man, dat de Sabbat is gemaakt voor de mens not man for a Sabbath. en niet de mens voor de Sabbat. So on the Sabbath day, Jesus healed this woman. Dus Jezus genas deze vrouw op de Sabbatdag. And they were, yeah, what's the word? They were angry. Angry, yes. Ze the last waren, word. ze waren boos. Yes. Okay, then we read on, verse 15. Als we vers 14 verder lezen. Okay, verse 15. Even wachten. Ik zal hem in het Nederlands lezen dan. Ja, doe maar. Yeah. Maar de Heer antwoordde hem en zeide, Medical missionary work. bijvoorbeeld je kan medische missionaire werk doen. So they will say also, Dan zou dus, de fariseeën dus ook if you zeggen, do medical missionary work on the Sabbath, dat als je medische missionaire werk in op their Sabbat doet, mind, in you are hun breaking the ogen, law. You ben je are ook breaking the aan het- Sabbath. we breken met de Sabbat. Because they took up stones. Want zij namen stenen op. I don't know if it is in John chapter 10 or 5. They took up stones Ik weet of in Johannes Oh, hoofdstuk Jesus. 5 of 10 was, om Jezus te stenigen namen ze stenen op. because they say here not only saying that he is God, of make himself equal to God, Want ze zeiden, het is niet alleen dat hij zichzelf gelijk aan God maakt of But God noemt, but Jesus is breaking the Sabbath also. maar hij breekt ook de Sabbat. So we know that Jesus' ministry, Dus we weten dat Jezus zijn ministerie, most of the things that he does, he heals more than he preaches. Ja. dat is het meeste van de dingen dat hij doet, is dat hij meer geneest dan dat hij is aan het prediken. And one of the problem is that he heals on the Sabbath. En een van de problemen is dat hij op de Sabbat mensen So geneest. that's why they want to stone him also. Daarom wouden ze hem ook stenigen. But Ik zeg, Ja. Yes, but the point is, maar het punt is, on which side do we want to belong? Yes. op welke kant willen wij horen? On Jesus' side? Op de kant van Jezus? If it is Jesus' side, Als het de kant van Jezus is, then we can take Jesus' example dan kunnen we Jezus een voorbeeld to do nemen. medical missionary En work. medische missionair werk doen. Oké. Broeder Jansen. So, Broeder Jansen had een Ja, wat ik wil zeggen is, het is waar dat we moeten op Sabbat evangeliseren, It is true that we should evangelize on Sabbath, maar het is niet alleen op Sabbat, nee. but not only on the Sabbath. ook door de week. Ja, tuurlijk. Also through Er the zijn week. bepaalde mensen die alleen op Sabbat willen evangeliseren. There are people that only on Sabbath they want to do evangelism. Yes. Okay. Okay.
So Oh, ik zie broeder Pedro, hij is to helemaal answer the question of Sister Sylviana, om de vraag van Sister Sylviana te beantwoorden. you can set apart a Sabbath to go and Je evangelize. kan een Sabbat apart zetten om te gaan That is what evangeliseren. God wants you to do, Dat is wat God wil dat hij doet. because Or maybe the- after the church service. Maar broeder zegt misschien wel na de kerkdienst. Ja, Sister herhaalt hier een vers van je moet de Sabbat niet verzaken. De bijeenkomst, de samenkomst, de bijeenkomst niet verzaken. 1 Petrus 2, zoiets. Broeder Pedro, I sent you something on your telephone. me? Yeah. I don't have my telephone with me, so you got to say it. Het was een private matter. Oh, ik ga het I want you to voorlezen. read something. Ik ga het even voorlezen. Het is maar een kort stukje. Het is Ja. wel in het Engels, dus broeder Romeo, je mag. Als je rustig leest, kan ik vertalen. Okay. Often physicians and nurses are called upon during the Sabbath to minister to the sick. Vaak worden de zusters en verpleegkundigen opgeroepen om de zieken te bedienen. And sometimes it is impossible for them to take time for rest and for attending devotional services. En dat het vaak moeilijk is voor hun om uit te rusten en zelfs tijd te nemen om naar de eredienst te gaan. The needs of suffering humanity are never to be neglected. De noden van de mensheid die aan het lijden is, mogen we nooit verwaarlozen. The Savior, by his example, has shown us that it is right to relieve suffering on Sabbath. Onze lijstman heeft ons laten zien dat het goed is om zieken te genezen op Sabbat. But unnecessary work, such as ordinary treatments and operations, can be postponed. Maar normale werken die kunnen wachten, zoals operaties die op een andere dag kunnen gebeuren, kunnen En dus verplaatst worden. And should be deferred. En zouden dus echt verplaatst moeten worden. Let the patients understand that physicians and helpers should have one day for rest. Laat de patiënt begrijpen dat de verpleegkundigen en de specialisten een dag moeten hebben om te rusten. Let them understand Laat ze begrijpen that the workers fear God dat En- zij, de medewerkers, God vrezen and desire to keep holy the day that he has set apart for his And that's- followers to observe. en dat zij graag de dag die God apart heeft gezet willen heiligen en dus dat ook vereren. As a sign between him and them. Dus als teken tussen hun en God. En broeder Pedro. I need to drink liquid every day Ik moet to dagelijks sustain my vloeistof body. drinken om mijn lichaam te ondersteunen. If I know that I need to give water to my plants or whatever, Ik weet dat ik mijn planten water moet geven, I will do it on Sabbath. maar ik ga het op Sabbat doen. The story is about if your animal falls in a hole, Het are you verhaal, going to leave it in that position until the Sabbath is over? het verhaal gaat dat als jouw dier in een gat zou vallen, ga je how- hem daar so laten how- tot de Sabbat voorbij is. So how much important is to go and give the message on the Sabbath day? Dus hoe belangrijker is het dan om de boodschap te gaan brengen op de Sabbatdag? Amen. Broeder Johan. Johannes. God created the world and the human God heeft de beings and wereld the animals. geschapen, de mensen en de dieren. Was there already a Sabbath before the creation of the world? Was er een Sabbat voor de schepping van de wereld? Je kan beter zeggen, was er een Sabbat voor de schepping? Niet alleen van deze wereld. Broeders. Dat is een goede vraag. Because often, when we go on the street, I tell always people about the seal of God and the seal of Satan. Want, And then I explain. Oké, mag je vertalen? Oh Mag ja. je vertalen? Ja. Oké. Want als ik op straat ga en de mensen vertelt over de zegel van de Sabbat en de zegel van God, Then I always say that God is with a big K
Dat God, King of kings, dat God met een grote K is, de koning der koningen. heaven and earth, Van de hemel en aarde. no beginning, no end. And the seal Geen is the, beginning, and the seal geen is the einde. Sabbath. En de zegel is de Sabbat. Ja, dat is een mooie manier van zeggen. Brothers. Bestond de Sabbat voordat de wereld, eigenlijk voor de schepping? I can say God never changed. Ik kan zeggen dat God nooit verandert. In James chapter 1, In Jacobus hoofdstuk 1 you can read it also, I think. kunnen we dat verse ook 17. lezen. Ik denk dat het vers 17 is. Jacobus hoofdstuk 1 vers 17. Yes, it's 17. Het is, ja, 17. You can read it. Is goed? Iedere gave die goed en elk geschenk dat volmaakt is, daalt van boven neder. Van de Vader der lichten, bij wie geen verandering is of zweem van ommekeer. Okay. Jacobus hoofdstuk 1 vers 17. Okay. Oké. So Could I say something, please? Are you going to fill it in on his question? No, just want to continue with what I am. My neighbor's house Mijn buurmans huis is on Friday night is under fire. is, op vrijdagavond is mijn buurman zijn huis in brand. And the Sabbath, we already opened the Sabbath. Dus we hebben de Sabbat al geopend. Tenminste, we horen de Sabbat al te hebben geopend. Am I going to refuse to go and give a helping hand with a bucket of water to Zou help ik weigeren om hem te gaan helpen met een emmer water? to save my neighbor's house En om mijn buren zijn huis te redden? because it's a Sabbath? Omdat het de Sabbat is? So that's a precious soul. Maybe that's a way in God is opening a way that I can reach out to my neighbor. Want dat is ook een belangrijke ziel. Maar misschien is dat de manier dat God de weg opent om zo mijn buren te bereiken. Don't refuse to go and witness on the Sabbath. Wij mogen niet weigeren om te gaan getuigen op de Sabbat. Maar we waren met de vraag van broeder Johannes bezig. Dus Ja. gaat u daarop antwoord geven? Ik wil daarop reageren, ja. Prima, dat is geen probleem. Gaat u gaan. English? So you can say it in your own words. The quotation that I'm going to read De citaat die ik ga lezen is indeed in English, is inderdaad in Engels. and it's from Sister White. En het is van Sister White. And I think that this topic, this question from Brother Johannes, before I read the text, I think it requires some study. Yes. Ik denk dat het inderdaad, voordat ik de vraag van broeder Johannes beantwoord, het is een thema die eigenlijk studie eist. But just to set a basis, I will read a text from Sister White. Maar alleen maar om een basis te leggen, dan zal ik een tekst lezen van Sister White. And she says, En zij zei, The Signs of the Times, November 12, 1894. ja, The Sabbath was made for all mankind, de and Sabbat was gemaakt voor de hele mensheid. and it was instituted in Eden before the fall of men. En het was instituut, het is... Gesticht. Het was gesticht in Eden. En dat was een stukje daarna? Before the fall of Voor de man. val van de mens. The Creator called it my holy day. De schepper die noemde het mijn heilige dag. Christ announced himself as the Lord of the Sabbath, Jezus die zichzelf benoemde als de Heer van de Sabbat. beginning with creation, it is as old as the human race. Als het begint met de schepping van de mensheid, dan is het net zo oud als de mensheid. And having been made mens for is. man, En omdat het gemaakt is voor de mens, it will exist as long as man shall exist. dan zal het bestaan zolang de mens bestaat. And now she has another quotation, En and nu it heeft ze nog een says, andere citaat dat zegt: when the foundations of the earth were laid, toen de fundering van de aarde werd gesticht, then was laid the foundation of the Sabbath. werd ook de fundering van de Sabbat gelegd. And the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. En de morgensterren die zongen allemaal samen en al de kinderen Gods die uiten hun blijdschap. God gave his law, God gaf zijn wet. and in the fourth precept of the Decalogue En in de vierde deel van de 10 geboden is his Sabbath.
Dat gaat over zijn Sabbat. The very day on which he have turned aside Dezelfde dag dat hij apart heeft gelegd. from worldly business in order to observe it as it is the memorial of creation. Om het te observeren ver van de wereldse gebeurtenissen, omdat het een gedenkteken is van de schepping. Of the heaven and of the earth. En ook van de hemel en de aarde. And that's from the Review and Herald, July 15th, 1890. Review en Herald 15 van juli van 1890. 1890. There's very many more quotes Er zijn veel meer citaten hierover. about this, but I think that this requires study, Maar ik denk dat dit wel studie vraagt. because then people will ask, well, Want dan, didn't the commandments exist from in heaven? want dan zouden de mensen dus de vraag stellen, bestaan de 10 geboden niet, nee, de geboden niet in de hemel? And Sister White also explains that, En Sister White legt dat ook uit. because she explains that what we got, the 10 commandments, Ze legt uit dat wat wij hebben gekregen, de 10 geboden, they are the principles of the universal law of love, of life. dat ze de universele principes van de universele wet van liefde is en van leven. And and they were the commandments that we got, so they hang to the principles of the law of God. Dus wij hangen aan de principes van de wetten van God, wat wij hebben ontvangen, zegt zij. But they were worded for fallen man. Verbatim, she says that. Maar ze waren gericht voor de gevallen mens, zegt hij. Ja, verwoord. Dus verwoord. Ze hebben dus verwoord. Ze hebben woorden gekregen, namen gekregen, ja, aangepast voor de mensen. Ja. Ik zag hier een hand omhoog. Ja, ik ga het in het papiermens doen, dus mijn lieve broeder gaat het vertalen voor mij, zodat ik kan goed mezelf uiten. Ja. Ik kom terug op wat mijn zuster heeft gezegd. Precisamente lo que la bisa. Want precies wat zij heeft gezegd. Is precies wat het volk van God moet gaan doen, naar gelang de vraag van de broeder. Es decir, el sábado existía promé, caída, Met andere woorden, de Sabbat al bestond voor de val van de mens. Dat heeft studie nodig, precies zoals de zuster heeft gezegd. Die komt zo ons te bindalde een tekst, hopi, nos te uzele hopi. Want wij zullen een tekst tegenkomen die wij vaak gebruiken. Marcos 2:27. Dat Marcus 2 vers 27 is. En dan is toestatie duidelijk van ons. Daar maakt Jezus het ons heel duidelijk. Dat de Sabbat gemaakt is voor de mens. En niet de mens voor de Sabbat. Dat betekent dat. Dat de Sabbat zijn punt van bestaan heeft ontvangen. Als we zo mogen zeggen. In de week der schepping van God. De verdad que man Dios crea toch? Dat God heeft geschapen, toch? Hij heeft alles geschapen. Crea. En de week van schepping werd ook gegeven. Ultimo dia de semana wordt chamado Sabbat. En de laatste dag van de schepping werd Sabbat genoemd. Dilemma. En dan komen we tot de kwestie. Precies lo que quero avisa. Wat de broeder precies heeft gezegd. Of sí, pero broeder. Het 10 mandamento existi sempre. Maar broeder, de 10 geboden die bestonden altijd. Het existi in cielo. Het bestond in de hemel. Pero het 10 mandamento. Maar het zijn 10 geboden. Dan zeg jij ook dat de 4e gebod ook daar was. Pero nos tengo guarda. Maar wij moeten ons herinneren. Dos instituições dingen 10 mandamento. Dat 2 instituten in de 10 geboden Dios do na gente. heeft de God aan de mens gegeven. Het 7e mandamento. De 7e gebod. Het matrimonio. Dat over de huwelijk gaat. Adulterio. Dat over echtbreuk gaat. Het mandamento dice no comete adulterio. Die zegt gij mag geen echtbreuk begaan. Dios está haciendo referencia a instituição santo.
Dan maakt God een referentie naar de heilige institutie. Crea Dat hij heeft geschapen pa e ser humano. voor de mensheid. E die dos instituição santo de decalogota. En de tweede heilige instituut in de geboden zijn, de 10 geboden O zijn, acordo crea pe ser humano. dat voor de mensheid is gemaakt, De die 4 mandamentos. is de 4e gebod. Dus, maneira uma abisa, Dus zoals de broeder zei, nós temos que estudar o De tema zusters- aqui dentro do contexto general. dan zouden wij deze in zijn contextuele generale tekst moeten bestuderen. So, tanto Bijbel, Espírito e Profecia, Want zo de Bijbel en de geest der profetie dat maakt duidelijk van ons, maken duidelijk voor ons que o sábado está assim para gente. dat de Sabbat voor de mens is geschapen. E Engelen, tu hermano, vai te bisa, De engelen, al de engelen, zegt zuster White, sábado tem um momento de adoração. hadden hun moment van aanbidding. E Bijbel te bisa nós, En de Bijbel zegt tegen ons a humanidade lo vai seguir o de sábado. dat de mensheid de Sabbat zullen blijven houden. Junto que Engelen. Samen met de engelen. Ora que Engelen está criado por meio conosco. En vergeet niet dat ze voor ons waren geschapen, de engelen. Amém. Oké, Just read one text. alsjeblieft. Broer zegt, ik heb nog een tekst. Isaiah, I think if you can take. Jesaja, Yeah, 42, Jesaja hoofdstuk 42, verse 21. vers 21. Jesaja hoofdstuk 42, vers 21. En daar staat: breng uw rechtsgeding voor, zegt de Heer. Voer uw bewijsgronden aan, zegt de koning van Jacob. Isaiah. Jesaja 42? Oh ja, sorry, dat was 41. 42. 21. Jesaja 42, vers 21 luidt heel anders. Ja. Het volk dat ik mij geformeerd heb, zal mijn lof verkondigen. Waarin die doos toch? 21. Dat was 43, 21. Het is net alsof ik het niet mag lezen. Jesaja hoofdstuk 42, vers 21 luidt dit. Deze is het. De Heere had er behagen in, ter wille van zijn gerechtigheid, een grote heerlijke onderwijzing te geven. Oké, dus passe lei grandi e glorioso. Om de wet dus groot te maken en verheerlijkt. Oké, in Matthew chapter 5, In Matthäus hoofdstuk 5, we will notice how the Sermon on the Mount. dan kunnen we opmerken hoe bij de ceremonie op de bergreden wat wordt gezegd. Yes, and Dankjewel. also we can read on and we see how Jesus breaks down the 10 commandments. En daar kunnen we ook dan, als we het doorlezen, kunnen we zien hoe Jezus de 10 geboden helemaal in stukjes vertelt. Because many times we have a view of the 10 commandments. Want vaak hebben wij onze eigen manier van kijken naar de 10 geboden. Just as we read it, Zoals wij het lezen, we think that this is the 10 commandments. want zoals wij het lezen denken we, oké, dit is de 10 geboden. But that's why Isaiah chapter 42 En daarom Jesaja hoofdstuk 42 and zegt, verse 21 en vers 21 zegt, shows us that when Jesus comes, die laat ons zien dat wanneer Jezus komt, he will open or explain the law dan zal hij het voor ons toegankelijk maken en uitleggen wat de wet betekent. Yes, because he don't want us to just see the letter of the law, Want hij wil niet dat we aan de letter van de wet hangen, but he wants us to get the spirit of the law. maar hij wil dat wij de geest van de wet ontvangen. So Amen. that's why I know that Brother Alexis didn't finish his sermon. Ik weet dat broeder Alexis zijn preek niet heeft afgerond. So in that, if you hear the sermon attentively, Als je zijn hele preek zou luisteren aan wat hij heeft, you will notice that the Sabbath is not just, because he said it, the Sabbath is not just a 24-hour period. dan That's it. want hij heeft het gezegd, de Sabbat is niet alleen een 24 uur periode. That we don't do this or that. Dat we dit of dat niet doen. But the Sabbath is more, can I say, more, is an experience more, it's más amplio. Dat het nog uitgebreider is. Yes, that's why maybe we can say, okay, it's just not doing this on the Sabbath. We kunnen zeggen, ja, het is dit niet doen op de Sabbat.
So that's why if we know or we study more deeply what is the Sabbath, En daarom als wij een diepere studie zouden doen, wat de Sabbat inhoudt, then we can say, okay, maybe it existed before. dan zouden we kunnen zeggen, oké, misschien, dus het bestond al voor Not in ons. the context that we just read it, Niet in de vorm van hoe wij het hebben gelezen, but in spirit. maar in geest. Ik zie haar hand al lang omhoog, zuster. I completely agree with what Brother Stephen just said. Ik ben het helemaal eens met wat Brother Stephen net heeft gezegd. Because indeed, when you look at all these quotes, for example, the ones that I've just read, Want inderdaad, als je kijkt naar deze citaten